Ja, sure. Nou denken ze dus dat ik een demonstrant ben. Want alle mensen die je niet krijgt zien hier op het plein, ja, die zijn naar binnen te gaan, want het regent een beetje. De mensen die negeren me dus compleet. Goeiedag mevrouw. Wat vind u ervan, van deze borden? Verschrikkelijk. Verschrikkelijk? Ja. Wat dan? Ja, vindt het niks? Ja, nee. De waarheid. Weer ook. Dus ja, zo weet je wat demonstreert je, denk ik. Je bent in België? Ja, moet je in België? Ja, België. Moet je in België? Oh, ja, jongen, in België. Dan, Met België? Ja. De noodklok voor Nederland. Mensen, allerbeste mensen, word wakker! Wat had je een stem, zei? Ja, maar ik ben op train, hè? Ja, is dat? Ik ben vaker nog door. Ja, hè? Ja, dat is Ik zo. geloof het even goed. Ja, hoe lang hou je er vol dan? Dit kan ik wel een hele dag lang. Ja. Dit beltje dat heb ik gekregen voor Saïs hier bij rond de week in Zwitserland aan het werk. Oh. En dat heb ik hem gekregen voor die opdrachtjouwer. Dit was een erfstukje. Maar en toen wie ik je. Nou, ze zei, krijg van mij dit ding. Wat is er met jou echt trouwens? Ja, een keer een ongemakje jongen. Oh ja? Ja. Toen hebben ze me wel een beetje oplapen. Oplapen, letterlijk. Ja. Ja. Dan gaat je in de kop en het deeg. Ja, het deeg zit er nog wel in, hè. Ja. Maar de lens zit eruit. En de hiers. Oké. Dan is juist niks. Nee, het zit misschien wat nieuwer uit, weet ik niet, hè, maar... Wat zei je? Het zit er misschien wat nieuwer uit? Nee, dat valt mooi. Oké. Nee, maar nou, dan wil het oor even wel bijloeken. En dan is het misschien nog maar 50%. Dus nou kan ik, maar dit hebben we wel redelijk goed zien. Ik zie maar dit in je eigen, joh. Ik meer dan dat een heel groot met 2 goeie eigen, joh. Die boeren die moeten nog even steen bloed, dat bloedje 4. Oh, zeg maar, dat wordt trouwens net. Ze hebben maar net verstuurd, en we steen hier al van nou half 10. Dus Ja. dat moet goed hebben. Want je maakt je net zo. Ik doe lekker zo zeggen, als ik in mijn auto hier Nee, steek, dat dan is maak wel. je net parkeren. Dan krijg je bekeuring, denk ik. Dat klopt. Maar ze binnen Hè, van wat zei je? Als je bij de gemeente Ja? een ontheffing aanvraagt Ja, om hier te staan, dan maakt het wel. ja, en die kost een tientje voor een week. Ja, die hebben wij allemaal niet. Nee, maar ik was toevallig hier boven La Place aan het werk. Oh, En, Toen moest je ook met de auto staan. ja, en de maas die niet parkeren, maar als die voor het werk is en dat doet ontheffing, maar ga ik nou in de stad ja. en doe dan voor een dag in de stad aan het werk, dan betaal ik €28. Zit er Maar wel niet van ben ik hier handhaving? Zit er handhaving in? Je kent ze maar een bekeuring krijgen natuurlijk. Ja, maar die handhaving heeft die een kut aan je. Dan staat die klootzakken. dat is ook wel. Oh ja, we worden straks ook dagvaard. Ja, dat is toch een dagvaard, ja. Die vuil en bij je. Meneer die en die gedagvaard, het rare ding hoe de Maar als handhaving je tot zijn. doodskamer zo'n pakje aan trekt. Ja. De handhaving die je krijgt, ik even de van ons. Ik ga laatst aan een van de handhaving filmen, een mevrouw, en die heel erg goed werkt. Want als die vrouw haar werk net was zo, dan laat je bezaaid met fietsen, denk ik. Ja, wij denken van dit is we nemen dat racefietsen. Ja. En die langere tijd hier stien of laai ha. En als de band lek bin en de ketting is aan de binnenkant gerosten. Vaak is aan de bovenkant van de ketting roest. Maar als het aan de binnenkant extra is roestig, nou, dan wordt er net meer op fiets. Nee. Dus daar plakken we een sticker op. En dan had de eigenaar nog 2 weken de tijd om een fiets je waai te helien. En dat het net gebeurt, dan rom je wijs op. Met een racefiets in de stad? Ja, nou we gaan nog niet een stukje binnensteding en dan zitten we op een zondag fietsen. Geweldig. Ze waren eerst even te stemmen, want ik zoek nog even met de vrouwen even te stemmen hier in de auto. Stemmen is het? Ja, ik haal altijd dezelfde stem. Dat is altijd dezelfde stem. Ja, heel saai. Maar Saai is het jij wel, moet er nog in, hè? Hier ligt het toch? Ja? Ja. Ja, ik weet het al. Ik ga met z'n hekel aan die hele zwevende kiezers. Fuck off. Ja, dat vind je vervelend. Hè? Ja. Ik ben een zwevende kiezer. Ja, vind ik niet. Dunst me Vind ik nou? zo stom, vind ik zo werk. Ik denk van, waarom? U wist toch wat die eigen principes binnen, wat ik ideaal ben. En dan stemt ze maar ja. ervoor. Die verhoort toch ook wel eens, of niet? Ah, goeie. Krijg deze meest nog een bekeuring of net? Hoe maakt het zin? Nee, het is een demonstratie. Hè? Maar is het een onvrede? Is dat een demonstratie of net? Demonstratie is net ontevreden in principe. Nee, dan kun je gewoon... Nou oké. ja, dat zat hier heen, maar dit mij alle jaar. Oh ja. Dat is vrij. Nou, best wel.
Voor die meeste andere mensen. Wie niet gewoon man, dat vond ik een beetje dom, ja? Maar die zei van nou, je handhaving, die lopen zo'n pak, jongen, dat vond nog helemaal niks, zei je. He, die joh, wat op al, maar wat vind je er zelf van? Ja, dat mag die man zelf weten. Ja. Ik vind het een leuk beroep. Ja, hè? Ja. Ja, nee. Dus was dik had ik net. Patatgeneratie! Probeer het nog eens. Gezellig. Ze zijn bijna in orde. Patatgeneratie. Ik wil iets zeggen, ja? Want die meneer die daar net was, is een ICT'er van de patatgeneratie, hield zijn middelvinger omhoog naar deze mensen, ja? Dit zijn echt zeer dappere, wakkere mensen die alle wangen metaforisch misschien wel 1 miljoen keer hebben laten zien, ja? Die allemaal door families worden gesandwiched. Mensen waarvan de kinderen worden ontnomen. Deze man heeft een keer een hele mooie film gemaakt in de kroeg bij Joker. Weet je, wij willen wel. Ik werk in de frontlinie in de zorg, maar je wordt continu afgedroogd. Ik heb 4 keer in mijn eentje een huis gekocht, 4 keer verkocht, allemaal na mijn scheiding, om shit om te zetten in kracht, ja? Dan loopt daar net zo'n gastje en die doet zijn vinger omhoog. Ja. Dat vind ik een verkeerde timing. En hij zit mijn gezicht uit te lachen en hij denkt dat ik het dan zo fout ben en gestoord ben. Die meneer, die is een patatgeneratie. Patatgeneratie is tussen 0 en 7 gevormd in het materiële veld, in het hebzuchtveld. Daar kunnen ze niks aan doen, hè? Nee, ja, maar ze denken dat alle torens naar Babel moeten. En als wij nu dat nog een rondje doen, gaan we allemaal op stuk. Dat kan niet. We moeten naar eenvoud. Min en min is plus, delen is vermenigvuldigen. Het is gewoon basta. Het ei is gelegd. We wachten nu dat Trump ons komt verlossen en Poetin. Ja? Dat moeten we doen. Ja? Wat wil je nog zeggen? Goedendag meneer. Hallo. Mag je wat vragen? Ik maak je een filmpje. Nou, wat vind je ervan? Is dit een mooie vraag waar je... Ja, ik ben het er wel mee eens. Oh, je bent het mee eens, ja? Wat is het idee dan? Wat... Ja, ik vind het wel, ja. Oké. Goeie dag, meneer. Ja, hetzelfde. Nou, Ik ben even aan het kijken toch, wat ja, er allemaal nou, gebeurt. Dat is voor de politieke partijen, hè? Nee, dit is voor de... Ja. Zitten we een beetje in protest? Eigenlijk ben ik gewoon heel blij. Want dit is nou precies wat links nodig heeft om de verkiezingen te winnen. Maar als u er ooit achter komt over een paar jaar, dan is het eerste wat u doet, mag ik ook iets zeggen? Dan is het eerste wat u doet, ik denk dat u dan naar de bouwmarkt gaat, dat u 2 meter touw koopt en dat u zichzelf gaat ophangen. Want dat als u terug gaat zien op internet wat u net allemaal gezegd heeft, als een eigen mening, dan denk ik gewoon dat u zichzelf gaat ophangen. Er wordt je nog even een gezellige discussieerd. Dat moet ik kennen natuurlijk. Ik zal weer even om naar het kantoor, want inmiddels begint het wat terrein. Dus ik zal even editen. Ik wens je nog een hele fijne dag. Ja, zoals ze geef stem. Echt hartstikke leuk. En dan, ja, voor een leuk filmpje een Tom Heeg als meisje. En abonneer dan op de Friese Vlogger. En dan wens ik je nog een hele fijne dag. Ja. Geweldig.